Lola is wat kwijt in het water. Mooi. En het ligt ergens op de bodem. Ja, nee, ook niet. Weet je wat je voor de verjaardag kan geven? Snorkel. Een duiktackle. Het ligt daar ergens. Ja, ze kan ook niet lekker zoeken, hè, Lola. Praatjes weer, jongen. Ja, ze moet het hebben. Waar ligt het nou? Hé, hey, Bengeltje, ik kom hier weer een kriebel halen. Hallo, jongen.